Admiraliteitsdagen Dokkum Update. Danny, admiraal, dat is toch een hele titel voor zoiets? Nou, ik ben er ook een stuk kleiner van geworden. Het was een behoorlijk gewicht in mijn nek. Nee, ik was zeer vereerd. Ik ook enorm dankbaar. Het is een prachtig evenement. De Admiraliteitsdagen en de mensen doen met volle teugen mee. Ik zie vuurwerk. Het ziet er echt perfect uit. Saamhorigheid hier in Dokkum. En ik draag het met veel trots. Ja. Ja, nou, wij vinden het ook heel mooi dat jij die titel krijgt. Want jij draagt hier wel bekendheid in Noordoost-Friesland, kan ik wel zeggen. Danny, nu ben jij eigenlijk een beetje bekend geworden door Siske de Rat. Ja, dat is 1984 was dat. Toen heb ik inderdaad een bioscoopfilm gemaakt. Ik moet het wel een beetje uitleggen. Je hebt een trilogie. Dus dat is echt waar geschreven. Dus echt geschreven door Piet Bakker. Dat is Siske de Rat. Siske groeit op. Siske de Man of Sis de Man. 84 heb ik inderdaad de film mogen doen. Dus Siske de Rat. En eigenlijk heb ik in 2007 hebben ze 2 verhaallijnen door elkaar heen geweven, dus in een musical vorm. Dus ik speelde een Sis de Man. Hoe is het verder gegaan met dat jongetje? En dat was er nog steeds in 2007 en het was een groot succes. Ja, inmiddels ben ik 46. En Joop van den Ende belde mij een jaar geleden op of ik dat nog 1 keer wilde doen, want dat zou de allerlaatste keer zijn. Toen dacht ik, wat bedoel je? Nou ja, ik raak toch nu een beetje op leeftijd. Conditioneel hou ik het nog vol nu. Dus de tijd om het nu nog voor de allerlaatste keer te doen, de rol van Sis de Man en kleine jongetjes straks op het toneel die mijn rol toen uit de jaren 80 speelden, dat is uniek. En de originele Siske nog, ja. Dus ik heb meteen ja gezegd. Ja, ik sta te popelen. Vanaf november spelen we 20 november tot en met februari in Amsterdam. En dan gaan we de grote steden aan, dus ongetwijfeld ook Leeuwarden en alles. Alles komt voorbij. Maar Siske de Rat, waarom past nou precies die rol zo goed bij jou? Nou ja, heb je gekeken vanavond? Ja. Ja, oké. Nou ja, goed. Ik hou van de mensen. Ik ben een sociaal dier. Ik hou van grappen, grollen. De hart heb ik op mijn tong liggen. Dus mijn optredens zijn best wel, met respect bedoel ik dat. Maar je hebt maar één avond om de mensen een goed optreden te geven. Ook trouwens mijn complimenten moet ik even geven aan het orkest. Super. Dus ik maak er echt een feest van, omdat het mijn plicht is. En dat kan je denken, ja, maar dat doen andere artiesten ook. Maar mijn kenmerk is straatschoffie. Daar bedoel ik mee, ik sta niet stil, ik beweeg. Nou ja, je zag het regende. Ik ga toch in de regen staan, dan ga ik niet de afstand bewaren tussen het publiek. Ik sta het liefst tussen het publiek in. En dat is mijn kenmerk. Het straatschoffie is één van hen, is één van het publiek, zo moet je het zien. Nou las ik in de voorbeschouwing, jij zou Dokkum op zijn kop zetten. Ja. Heb je daar een begin mee gemaakt of hebben we nog wat te verwachten? Nou, we gaan straks nog ik begon natuurlijk voor de mensen inderdaad met Verdomd Alleen als bekendheid, zeg maar even. Maar, wat de mensen niet weten, en die gaan we straks nog doen, de kroegen medley. Dat heeft te maken, ik was 8 jaar en toen stond ik in kroegen, talentenjachten te doen. En soms won ik wel eens een Walkman, toen had je nog het cassettebandje. Dat was allemaal voor Siske. Dus straks ga ik nog echt een kroegenmedley doen en dan gaat iedereen ook vragen. Lekker inhaken, je pakt je buurman, je buurvrouw vast, links, rechts. We gaan het allemaal zien. Maar tot nu toe moet ik eerlijk zeggen, ondanks de regen, want het is toch jammer, ziet het er heel, heel mooi uit en de mensen doen uit volle borst mee. Nou las ik ook die beslissing om Siske de Man. Waar lees je het allemaal? Ja, een beetje googlen, dan kom je er heel snel achter. Oh. Maar de beslissing om toch door te gaan, heb je niet alleen genomen. Maar vraagt het zoveel tijd? Mijn vrouw die zit daar. Ze zit nu in de telefoon. Dag Jenny, zwaai even naar de kijkers. Nee, het is ook zo. Kijk, ik doe normaal dus dit soort grote mooie evenementen en optredens gewoon door het land heen. En nu moet ik eigenlijk straks weer aan de bak. Daar bedoel ik mee 7 voorstellingen in de week, dat is pittig. Acteren, de combinatie. Dan is het niet zingen van mee, dat kan niet. Dus je moet echt die rol spelen. En dat beslis je niet. Hè. We zijn natuurlijk we hebben een dochter van 18 en een zoon van 14. En papa is straks veel van huis. Dus het is nu 10 maanden. Maar ja, het is... Nogmaals, ik ben vereerd, ik ben dankbaar dat ik die kans nog krijg. Vaak worden musicals toch, als je er niet mee bent, worden gemaakt. Alleen is het niet Danny de Munk, de musical. Maar het blijft toch uniek dat de originele Siske nog in het stuk kan staan. En dat besef ik me heel erg goed. Dus daarom doe ik het nu heel graag.
Maar daarna ga ik gewoon weer platen maken en dan ga ik gewoon weer mooie evenementen zoals dit doen. Maar voorlopig zit ik nog tot aan de zomer 2017 in Siske de Rat Musical. Dus voorlopig nog niks. Danny, kies je, als je nou zou moeten kiezen, voor welke stijl zou je dan kiezen? Zou je dan voor de musical gaan of voor het solistisch optreden? Nou ja, na 35 jaar is dat best wel, dat kan niet meer kiezen. Daar bedoel ik mee, ik heb van Jezus Christus in de Passion gespeeld, tot een homofiele jongen in All Stars, tot aan Siske de Rat. Zoveel dingen gedaan, Vrouwenvleugel, misschien ken je die televisieserie nog wel vroeger, vanaf de jaren 80 tot nu. En dan is het niet meer dat je zegt, ik kan kiezen. Dan is het dat je gewoon de kers op de taart wil nemen, omdat je daar juist, daar leer je van, daar ontwikkel je je ook weer in. Dus daarom zou ik niet kunnen zien, kijk, als je echt zegt, wat zit er in je genen, dan is het toch het levenslied. Dat vind ik het allerlekkerste, om te zingen ook. Maar ik vind de uitdaging opzoeken door totaal andere dingen, dat mensen denken, dat is ook wel juist weer leuk om te doen, snap je? Dus ik zou niet kunnen kiezen. Danny, dankjewel voor het openhartig interview. Met alle liefde gedaan, met alle liefde gedaan. Wij wensen jou heel veel sterkte toe. En heel veel succes met een nieuwe musical. Dankjewel. En die gaan we zeker bekijken. Oké, vriend. Veel succes. Dankjewel. Tot ziens en bye bye.